Is het een bijzonder beroep, tassenmaakster? Want ik hoor het niet zo vaak. Nee, er zijn er wel meer die bijvoorbeeld een cursus volgen of het wat kortstondiger doen. Ik denk wel dat er meerdere zijn die ook wel de opleiding hebben gedaan, maar dat ze daadwerkelijk er een winkel en atelier mee beginnen, dat weet ik eigenlijk niet hoeveel er daarvan zijn. Hier in de omgeving, ik zou het niet durven zeggen. Nee, ben je altijd creatief geweest? Ja, ik ben wel, ben altijd wel bezig geweest. Vroeger al, toen ik klein was al, was ik altijd al bezig. En ook met mijn oma, die was vroeger coupeuse. Dus met haar ging ik ook altijd naar de lapjesmarkt en stofjes voelen. En toen ik de opleiding ben gaan doen, de modevakschool, toen ben ik ook steeds sieraden gaan maken. En dat heb ik eigenlijk altijd gedaan. Dus ja, ik ben wel eigenlijk altijd heel creatief bezig geweest. Ja, maar daar kies je toch voor leer, neem ik aan, of niet? Vroeger niet. Leer is wel altijd een van mijn grote favorieten geweest. Maar met sieraden dan niet. Maar qua kleding maak ik natuurlijk ook heel veel kleding gemaakt. Maakte ik niet echt veel van leer. Dat is pas later gekomen toen ik ook een tasopleiding erbij ben gaan doen. Ja, dat is apart van je andere opleidingen geweest. Ja, ik heb vroeger eerst de modevakschool gedaan. En later heb ik nog een tasopleiding erbij gedaan. Waarom tas? Op een gegeven moment kwam dat zo op mijn pad. En toen dacht ik, nou, dit is het eigenlijk. Dit is echt de aanvulling die ik zocht. En toen ik daarmee bezig was, dacht ik, ja, dit is gewoon wat ik echt heel graag wil. En vanaf dat moment ook, ja, ben ik echt vol met passie tassen gaan maken. Ja, je moet wel alles beheersen natuurlijk. Er staat een naaimachine, er staat een leest. Ja, ik heb ook een schalmachine staan. Schalmen, dat is om het leer een stukje dunner te maken bij de naden. Dan kan je de tas beter vormen, zeg maar. Dat kan je ook handmatig doen, maar de machine neemt wel een hoop werk uit handen. Ja, nu zie ik verschillende tassen met print. Ja. Ik zie ze ook gewoon even leer. Ja. Maar hoe koop je dat zo klaar of doe je het zelf? Nee, de prints die worden er van tevoren, zoals deze, worden van tevoren opgedrukt met een bepaald folie. En zoals de tassen met de huiden. Zoals de zebra print die ik heb, dat wordt van tevoren dat zo geverfd. Dus dat koop ik zo kant en klaar. Ja, hoe doe je inspiratie op? Zie jij een leuke tas dat je denkt, nou, die maak ik ook? Meestal bepaalt het leer het. Als ik het leer zie, dan zie ik er een tas bij. Dus niet dat ik denk, als ik een tas zie van... Nee. Als ik het leer zie, dan denk ik, oh, dat is ideaal voor zo'n tas. En dan heb ik die al in mijn hoofd zitten en die ga ik dan laten uitwerken. Ja, het leer moet zich ook voegen, denk ik. Ja, sommig leer is heel soepel. Dat, ja, dan heb je weer een ander soort tas als dat je stug leer hebt. Ja, je kan tassen natuurlijk ook verstevigen. Die tas die daar staat, die is helemaal verstevigd. Die is van buiten en van binnen leer, zodat die ook die vorm blijft houden. Je hebt ook andere materialen die je erin kan doen, zodat ze echt stevig blijven. Maar andere tassen zijn weer mooier als ze heel slap zijn. Dus ja, kan alle kanten uit. De meeste tassen zijn, veel tassen staan klaar. Die staan hier al, hè, in je werkplaats, mag ik dat zeggen? Het is een werkplaats. Maar komen de mensen ook dat je in opdracht werkt? Ik heb heel veel opdrachten. En hoe gaat het dan? Van ik heb zo'n jurk of daar moet het bij? Of hoe gaat het dan? Het kan alle kanten uitgaan. Het is ook vaak dat ze dan hier komen en dan zien ze tassen staan en dan denken ze, ja, maar ik vind die mooi, maar kan die wat kleiner? Of kan die groter? Kan die in het blauw? Of kan die in het rood? En ik wil graag de binnenkant anders. Of ze komen helemaal met een eigen idee van, ik wil graag een tas, ongeveer zo en zo vorm. Kan je daar wat van maken. En dan ga ik aan de slag met het ontwerpen ervan. En als het ontwerp dan goed is, dan kan ik hem maken. Ja, je zegt dan ga ik ontwerpen. Neem je dan net als met een jurk maken, een stuk papier, maak je een patroon? Hoe gaat dat dan? Ja. Je werkt echt eerst het patroon uit.
waar alle maten, de afmetingen van de tars en elk onderdeel, vooral ook waar de sluitingen komen, waar de ritsen komen. Dus alles komt daar op te staan. Dan ga je daar de onderdelen van maken en die ga je dan stuk voor stuk uitsnijden. Ja, je zit hier in de Laanstraat bij Petra, die maakt sieraden. Ja. Bij Herma, die maakt hoeden. Ja. En jij maakt tassen. Ja. Vullen jullie elkaar aan? Ja. Of zeg je van nou, ik kijk af en toe even. Maar... Nee, we inspireren elkaar enorm. Soms liggen we daar ook 's nachts wakker van, want dan hebben we weer zoveel nieuwe ideeën. Dat is heel leuk. Ik heb bijvoorbeeld, hier staat de collectie van Petra die zij heeft ontworpen voor eventueel op de tas. Dan kan je een monogram op de band doen van die kleine clutch bijvoorbeeld. We hebben nog een tas, daar kan je bijvoorbeeld ook je monogram aan hangen. Dus dat is in samenwerking gegaan. En ook bedenken van, dat is leuk, dan heb jij dat leer. Dat kan ook op een hoed. Ja. Heb je ook contact met andere tassenmaaksters, dat jullie ervaringen uitwisselen? Ja. Ja? Ja. Van de opleiding af heb ik nog steeds contact met een aantal tassenmaaksters. En die zie ik ook nog wel. Dus ja, dat inspireert elkaar. Dus ja, is alleen maar leuk. Wat heb je zelf eigenlijk voor tas? Mijn tas die staat achter je. Het is een zadeltas. Die heb ik zelf. Want ik krijg heel vaak de vraag van, dan vraagt iemand aan me van wat doe je? En dan, ik maak tassen. En dan is het natuurlijk wel handig als je altijd zelf je tas bij je hebt. Ja. Dus ik heb een zadeltas. Ja. Is het ook zo dat je zegt van nou, ik vind het leuk om een vak over te dragen aan iemand? Ik ben alleen wat beperkt natuurlijk qua ruimte. Maar we geven bijvoorbeeld ook met z'n drieën, met Herma en Petra, geven we workshops. Waarin je bijvoorbeeld een hoed kan maken of een sieraad. En in mijn geval dan een clutch of een shopper die alleen de buitenkant leer is. Dus het is in 2,5 uur. Dus je kan niet echt zo'n tas maken, zeg maar, want daar gaat veel meer tijd in zitten. Maar een kleine tas zoals die is dan te doen.